Waarom zien we in de toekomst alle andere melkwegstelsels niet meer? Dit is de Universiteit van Nederland. Dames en heren, we leven in een uitdijend heelal dat een verleden heeft van 14 miljard jaar, heel klein begonnen is en nu nog steeds aan het uitdijen is. Met wel 22 kilometer per seconde per miljoen lichtjaar. Dus dat wil zeggen, iets dat een miljoen lichtjaar weg is, beweegt met 22 kilometer per seconde van ons vandaan. Iets dat 10 miljoen... Wat is dit nou weer? Die pizza heb ik helemaal niet besteld. Wat is het nou van... Nou, helemaal van apropos, waar was ik? 10 miljoen lichtjaar van ons vandaan, dan is het 220 kilometer per seconde, 100 miljoen lichtjaar van ons vandaan, dan is het 2200 kilometer per seconde. U kunt het sommetje wel afmaken. Het heelal dijt ontzettend snel uit. Maar gaat dat altijd zo door? Blijft het heelal altijd uitdijen? Wordt het steeds maar groter? Of komt die uitdijing een keer tot een einde en gaat het misschien zelfs weer inzakken? Nou ja, dat hangt er vanaf wat er allemaal is in het heelal. Want er is minstens één ding in het heelal dat heel goed zou kunnen zorgen voor een rem. En die rem is de zwaartekracht. Alle melkwegstelsels oefenen zwaartekracht op elkaar uit. En daardoor trekken ze elkaar aan. En dat wil zeggen, als ze van elkaar afbewegen, dan voelen ze een soort van afremming. En dan zou die uitdijing dus een beetje langzamer moeten gaan. En dan zouden ze allemaal een beetje naar elkaar terug moeten trekken. Dus dat is de vraag. Is die zwaartekracht in ons heelal sterk genoeg om te zorgen dat die uitdijing ook weer een keer ophoudt? Of blijft het heelal altijd uitdijen? Nou, dat hangt er natuurlijk vanaf hoeveel zwaartekracht er is. En dat hangt er vanaf hoeveel massa er is in het heelal, want massa maakt zwaartekracht. Nou, dat kun je proberen uit te zoeken. Laten we eens kijken naar een melkwegstelsel. Hier ziet u er een, die Andromeda-nevel, dat neveltje in het sterrenbeeld Andromeda, waar Edwin Hubble al naar keek. Dat bestaat uit 100 miljard sterren en die draaien allemaal in cirkeltjes rond het midden. Nou, als een ster rond het midden ronddraait, dan doet die ster dat omdat er iets in het midden haar aantrekt. Op dezelfde manier als de maan om de aarde draait, omdat de aarde de maan aantrekt. Op dezelfde manier als de aarde om de zon draait, omdat de zon de aarde aantrekt. Al die sterren worden aangetrokken door de zwaartekracht van alle andere sterren samen. En al die andere sterren samen, die trekken dus die nevel bij elkaar. Die zorgen dat die niet uit elkaar vliegt. Maar nou is er iets heel raars aan de hand. Als wij gaan meten hoe snel die sterren ronddraaien en hoe ver ze van het midden staan, kunnen we uitrekenen hoeveel zwaartekracht er nodig is om ze in hun baan te houden. En dan komt er iets heel raars uit. Dat klopt helemaal niet. Het blijkt dat je 10 keer zoveel zwaartekracht nodig hebt, dus 10 keer zoveel massa in de Andromeda-nevel, dan je ziet om al die sterren bij elkaar te houden. Dus er is iets in die Andromeda-nevel dat wij niet kunnen zien, dat zwaartekracht maakt. Tja, we hebben natuurlijk allemaal zitten zoeken, hebben we ergens iets gemist? Nog meer telescopen erop, zit er iets heel koud, zit er iets heel donkers? We kunnen het niet vinden, het is er gewoon niet. Er is niet meer materie in de Andromeda-nevel die we kunnen zien en toch is er niet genoeg zwaartekracht. Dus er moet nog iets anders zitten in die Andromeda-nevel. En als het ware, is die Andromeda-nevel een beetje zoiets als deze knikker. Als je zo'n mooie glazen knikker hebt met zo'n vlam erin, dan is eigenlijk die hele glazen knikker de Andromeda-nevel, maar datgene wat je ziet is alleen de vlam, want de rest is doorzichtig. Dus donkere materie is eigenlijk niet zo'n goede naam. Eigenlijk zou je dat doorzichtige of onzichtbare materie moeten noemen, want het is er wel, het heeft zwaartekracht, je kunt het voelen, maar je ziet het niet. Dus die donkere materie, daar is ook veel meer van dan van gewone materie. Er is in het heelal in totaal wel ongeveer 5 keer zoveel donkere materie als gewone materie. Dus er is veel meer zwaartekracht dan wij zouden denken op grond van datgene wat we zien. Nou, is dat dan genoeg om de uitdijing van het heelal te stoppen?
Dat wilden mensen eens heel precies gaan nameten. Want ja, die donkere materie die we zien is eigenlijk nog niet helemaal genoeg. Dat weten we al. Je zou nog meer moeten hebben. Maar ja, misschien hebben we nog wel meer gemist. Dus wat in de jaren 1990 een aantal astronomen zijn gaan doen, is die zijn gaan zeggen, laten we die Hubble-wet nog eens een keer heel nauwkeurig gaan meten. Laten we eens heel nauwkeurig meten hoe snel de melkwegstelsels uitdijen en heel nauwkeurig meten hoe ver ze van ons afstaan. Dan kunnen we misschien meten dat de uitdijing langzamer wordt. En dan kunnen we dus misschien meten dat de uitdijing inderdaad aan het stoppen is. En dan kunnen we zien of het ooit helemaal zal stoppen of niet. Nou, dat zijn een aantal astronomen gaan doen in de jaren 1990. En dat is erg moeilijk. De snelheden van die melkwegstelsels meten, dat doen we tegenwoordig zo. Ploep. Een hele goede telescoop met een spectrograaf erachter die het licht analyseert. Daar kun je precies de snelheid van de melkwegstelsels mee meten. Nog veel nauwkeuriger dan de politie de snelheid van uw auto kan meten op de snelweg. Dus dat zit wel goed. Maar die afstanden, dat is vreselijk moeilijk. En daarvoor hadden deze mensen een heel slim idee. Er is een bepaald soort sterren die ontploffen aan het eind van hun leven. Die noemen we supernovae. En een van die soorten supernovae is een bepaald soort ontploffing. Die kun je herkennen aan het licht dat het uitzendt. En die zijn ongeveer altijd even helder. Dus die kun je gebruiken als een soort van standaard afstandmeting. Het is een beetje alsof je probeert te schatten hoe ver een auto van je vandaan is door te kijken hoe fel je de koplampen ziet. Hoe zwakker je de koplampen ziet, hoe verder de auto van je vandaan staat. Dat is duidelijk. En als je dat heel netjes meet met een lichtmeter, kun je zelfs een afstand schatten. Nou, daar was natuurlijk één klein probleem bij. Niet alle auto's zijn precies hetzelfde. Je hebt wel eens van die auto's met van die hele felle koplampen en andere zijn een beetje zwakker. Nou, er was een methode uitgevonden om daarvoor te corrigeren. Om precies aan het verloop van de ontploffing te zien hoe helder de ontploffing echt moest zijn geweest. Dat hebben zij heel nauwkeurig toegepast op een heleboel melkwegstelsels. En daardoor konden ze inderdaad zien dat de snelheden van de melkwegstelsels veranderen met de tijd. Er was maar één klein en vervelend probleem. Wat was dat probleem? Het heelal bleek geen rem te hebben, maar een gaspedaal. Wat zij vonden, is dat het heelal niet steeds langzamer aan het uitdijen is, maar steeds sneller. Dus niet alleen bewegen de melkwegstelsels snel van ons af. Het is ook nog zo dat ze steeds sneller gaan bewegen. En dat is ontzettend raar. Niemand wist wat men daarmee aan moest. Het was zo'n raar resultaat. Er is dus blijkbaar iets in het heelal dat nog raarder is dan die donkere materie en dat er niet voor zorgt dat de melkwegstelsels naar elkaar aangetrokken worden, maar dat ze juist van elkaar afgeduwd worden. Dat beestje moet een naam hebben, ook al snappen we helemaal niet wat het is. En dat noemen we dus maar donkere energie. Want energie is iets dat duwt, dat geeft snelheid. En we kunnen het ook niet zien, dus we noemen het ook maar donker. Nou, dat was zo'n verbazingwekkende ontdekking en zo'n moeilijke meting dat die sterrenkundigen daarvoor de Nobelprijs hebben gekregen in 2011. Adam Riess, Brian Schmidt, Sol Perlmutter, de drie beroemdste sterrenkundigen ter wereld op dit moment, want zij zijn een van de weinige sterrenkundigen die een Nobelprijs hebben gewonnen voor hun werk. Dus we leven in een heelal met een gaspedaal. Een heel vreemd heelal, waarin je bijna geen materie kunt zien. Dat beetje wat wij zijn kun je zien. De meeste materie die zwaartekracht heeft, kun je ook niet zien. Dat noemen we dan maar donkere materie. En dan hebben we ook nog iets dat de melkwegstelsels uit elkaar duwt. En dat noemen we dan maar donkere energie. En daar is nog het allermeeste van. Dus die wint het. Dus gaat het heelal steeds sneller uitdijen. Dat is een heel raar heelal. Daar kun je natuurlijk zo'n mooi cirkeldiagram maken met stukjes. En dat is zo'n raar heelal dat sterrenkundigen noemen dat de pizza die niemand besteld heeft. Kijk, ik heb hier een heelal en er is een heel klein taartpuntje rood. Dat is de materie die wij kunnen zien, waar wij van gemaakt zijn. En dan is er een heel groot gedeelte zwart. Dat is de donkere materie.
Dat is de materie die wel zwaartekracht heeft, die wij dus kunnen voelen, maar die we niet kunnen zien. En dan is er ook nog al die kaas eromheen, al dat lichte, 3/4 van het heelal, dat is donkere energie. Daar hebben we al helemaal geen idee van wat het is. Het enige wat we weten is dat het heelal een gaspedaal geeft. En dat alles steeds sneller uitdijt. Dus dat is het bizarre heelal waarin wij leven. 4% materie die we kunnen zien. 23% donkere materie. De hemel mag weten wat dat is. 73% donkere energie. De hemel mag helemaal al weten wat dat is. We hebben geen idee. Maar wat gaat er dan in de toekomst gebeuren? Als het heelal steeds sneller uitdijt, wat zien wij dan? Nou, dan wordt het hier eenzaam. Dan leven wij uiteindelijk in een heelal waar we geen andere melkwegstelsels meer kunnen zien. Dus geniet van de sterrenhemel als u op vakantie bent. Kijk nog eens goed naar die sterren, want over 1000 miljard jaar zijn ze er niet meer. En dat kan ik ongeveer zo uitleggen. Kijk, stel dat dit 2 melkwegstelsels zijn. Hier wonen wij, dit is een ander melkwegstelsel. En het licht probeert van ons melkwegstelsel naar dat andere te komen. Nou, dat kan het gewoon doen natuurlijk, want dat licht heeft een bepaalde snelheid. Dus dat kan gewoon die kant op lopen, geen probleem. Maar het licht heeft maar een bepaalde constante snelheid. Stel nou dat de melkwegstelsels van elkaar wegbewegen, dan rekt het elastiek steeds verder uit. Op een gegeven moment is het elastiek zo snel aan het uitrekken, dat de afstand van dat arme lichtdeeltje naar dat andere melkwegstelsel niet kleiner wordt, maar groter. Snapt u dat? Het gaat zo snel uitdijen, dat het licht dat melkwegstelsel niet meer kan inhalen. Nou ja, wat betekent dat? Dat wij het niet meer kunnen zien. Dat is bizar. Wat het dus alles bij elkaar betekent, is dat wij wonen in een heelal dat heel erg bizar in elkaar steekt. 4% van het heelal kunnen wij maar begrijpen. Dat is de materie waaruit wij bestaan. Gewone atomen, moleculen, waar je mensen, aardes, planeten, sterren van kunt maken. 96% van het heelal, daarvan kunnen we bewijzen dat het er is, maar we hebben geen idee wat het is. Het is totaal raadsel. Donkere materie, donkere energie, het zal wel. Het zijn namen voor dingen die we niet begrijpen. En daarnaast is het zo dat het heelal een gaspedaal heeft. Het gaat steeds sneller uitdijen. Dus in de toekomst vliegen alle melkwegstelsels zo snel van ons weg dat we ze niet meer kunnen zien. Dan zijn wij met ons melkwegstelsel het enige melkwegstelsel in het voor ons nog zichtbare heelal. Dat is wel een hele bizarre conclusie. En dat is het gekste nog niet eens. Er zijn nog veel grotere mysteries over die we kunnen vragen over het heelal. Dingen die we nog helemaal niet begrijpen. En daar gaat mijn volgende college over.